Waar ik maar zolle. Mr. John Peters hier met je toop. Vandaag met je dank als je Gottes woord voor de nächste 15 minuten of zo. Je hebt 1250 KIKZ en op internet www.kikz.ksam.com en dan later ook op YouTube channel. Wel 3. The joy I will ever sing, out of His great love it picked me up, set my feet on sturdy rock, out of His great love I'm leaning out. All right, wie weer in het tweemaal en Apostelgeschichte kapitel 12 en du hoort wie dan de Geschichte van wie die kerk wieder wossen dat en toeneemt über de Wereltrouble. Nu weer hadden ze de eerste leraar aangebracht van de regering, wat nu weer de vervolging van de kerk te de tijd, de kerkleraar, de schriftgeleerden en de fariseer, het judentum, wat jeen Jezus weer. Maar nu had het even gewandeld naar vervolging van de regering. De koning Herodes Agrippa, die had Jacobus laten aanbrengen. Einer van de 3 wat am dichtstbijste bij Jezus weer. Wie hier namen van Jacobus, Johannes, Petrus, Jacobus en Johannes, niet zo? En zo de Juden gevallen had. En nu had hij Petrus voorgenomen, Petrus. En nu weer een groot wonder wat er passiert. Dat hij vrij werd. Hij wel die harken van een tweemaal. En dat weer niet beterhuring. Maar nu waren we aan dat de vervolging, die wordt oja, zo te zeggen. Maar God wist ik met deze koning. Die starb van een zeer zware krankheid, warm van ben. En hij had zo zich naar God draaien, maar hij had de eer genomen wat God geheerd. En mensen zeiden, dat kan niet wie een God. En God heeft, dus een Vers im Alten Testament, dat zegt einfach, dat God is een afjansiger God. Ik weet niet wie dat woord zo recht verstaan kan oder brucken kan, maar hij is eifrig. Hij wil de eer en niet, en dus naar een Vers, dat zegt, Gott hat seine Ehe nicht mitteilen mit anderen. Warum? Denn hij is Gott. Hij is de Schöpfer, heeft alles gemaakt. Hij is de Vader über alles wat er is, wat we denken kan, wat we geraden kan. En waarom wil hij zijn Ehe mitteilen, naar met een mens, niet zo? Wir als Menschen, wat is onze opgave? Om te loven, te prijzen, te danken, niet bloß met onze Lippen, ja, dat ook, aber met ons leven en ons hand te wijden, te aan. Nu zijn we vandaag dan in Apostelgeschichte 13. En dat is dus wanneer de Geschichte met Apostelgeschichte hier een nieuwe Geschichte opvangt, zo te zijn. En hier gaan we nu verlaten we nu de Geschichte, de kerk in Jeruzalem. En we switchen even naar wat het evangelium over de wereld gesproken wordt te de tijd. En we weer de hervieren daarvan, mensen wat gehoorzaam zijn te God. En hier vangt het aan met Paulus en Barnabas. Paulus weer wat eerst Saul weer, wat de christen vervolgd had zich bekeerd. Dat hebben we ook een 4 jaar leer. En nu is hij ganz even, wie wil dat zeggen, hij is even schoten. Hij is even schoten over we gaan naar de rechte zijde. Manche dietje wat vetten gereed van de en daar is even schoten. Ik zei, want dat is dan fijn dat je plus naar de rechte zijde even schoten. Because die kan ganz van de rechte zijde zijn, voor levenstijd. En een dag worden voor troon Gottes, dat die best aardig was. Wat is het aardigste? Wat dat we ons dat verdienen kan? Met een woorden, met het achtste. Dat is een leer van vriend einfach. En dan probeer ze zeggen. En worden een dag worden, heeft alle niet gehouden. Waarom? Wegen de heiland is gekomen. De heeft dat betoeld. Er zit een schuld wat die prost te betoelen met die woorden, wat je never betoelen kan. Dat is wanneer je met een teenpuller was aan een huis aangaan en probeer teden los te maken. Dat was niet doen. Je moet bloß einfach bekennen, ich zie zijn dat ik kan het bloß niet betoelen. En dan aannemen dat Jezus dat betoeld heeft en dan verarm leven van de wieder. Dat hij in die hart is, in die gedächtnis, hij is in die nieuwe getrokken. En dan best u eeuwig schoten, waarom niet? dus Saul, die we eeuwig schoten in de rechte zijde, nu weer op Paulus, met Barnabas toe, Barnabas wie al lang bekeerd was. En hij weer een zin van moed. En hij heeft zich dus in Paulus 3 gehoord, zo te zeggen. Wenn de Jeruzalemische kerk
Die wissen sich gleich mit Paulus. Was tun wir mit diesen, was an sich verfolgt hat? Ich habe den trühen. Aber Barnabas bringt ihn und sagt, diesen ich habe trühen. Dieser hat sich einfach bekehrt. Luther tun sie im Norden an, door de Stadt Antioch in Syrienland. Die Stadt ist von danach. Und door gründen sie eine Kirche von Nichtgläubigen. Und du wird endlich erst mal Christen genannt. Und ich sagte in der Apostelgeschichte 13, dort hier in dieser Gemeinde, du wir größer Wachstum. Und dann sagt er, du wir Propheten, du wir Lehrer. Und dann sagt er, du mir Nomes, Barnabas und Saul sind der Mann. Und sogar in Poinär Jungs redet hiervon. En so dat zei ons dat het evangelium is voor om, voor wit, voor zwart, bruin, geel, we hebben die best. Oud, jong, dik, dan, hij, zij. Wer immer, dat evangelium is voor om. En dat zegt hier wat interessant in vers 2, dat hij aanbeden en dat hij fasten. Dat hij beden en fasten. Fehlt nog een beetje meer als plus je beden, mijn vriend. Fehlt man die was Gott ihn angezegd zeten. Fehlt man die was eine wijsheid kriegen, die veel helpt, die veel droht. Fehlt dus mal fasten. Wat is fasten? Dat is die irgendwas auf sein. En je weet niet in de schrift hoe dat te doen hebben met die eten auf sein. Waarom? Wel dan is eten niet meer dien Gott. Dan is eten Nebensache. En dan kriegt die Körper mal einen Break von immer bloß das Eten gleich wollen so zu sein. Und dann auf einmal dann winkt das Verstand alle nach Gott. Das ist bloß einfach das Fasten schaffen nicht. Definiert, was ich gekauft habe, die weiten Kleid von was ich rede. Auf einmal hast du ein klares Gedächtnis. Später kann Gott besser bei den Gedächtnis und den Worten kann leichter und klarer zu dir reden. Das ist was Fasten ist. Irgendwas auf sein für Gott sein Sohn. Und so hier haben sie gefastet in Gebet und dann kriegen sie auf einmal ein Wort vom Heiligen Geist. Door Paulus en Barnabas te zien zaten, door de hang op lijn op eind en check in het uit. Dat is wat ze deden. Paulus en Barnabas weer rijden. En hier vangt het moderne evangelium aan. Dit is wat mensen die bekeerd zijn van deel. Wegen ons is het evangelium gebracht worden. Bij Matthias zegt, iemand moet hier. Dat meint dat iemand moet ervan reden. En dat meint dat iemand moet gecheckt worden. Iemand moet zich laten checken. En iemand moet checken. So dat is het kleine gericht wat het schaffen deed. Heeft God je gezegd met rijkdom, dan half check. Heeft God je gezegd met goven te reden en te besonders in het koninkrijk neemt, dan laat je check. En zo wieder, en zo wieder. En wanneer het evangelium heerst, dan hard met respect en het kan die leven ändern. Mij valt bij van, ik weet hem wel bij als een jong te zien dad zei, dat ze weer bij het Staatspark geweest die dag. En dan weer einer Jugendjong geweest, der had een ooit van Jezus. En ze hadden een spektakel over den. En deze jong deed zich proef. Hij dacht zijn dad would ook lachen. Als hij zijn dad zei, ernst zien. Wanneer iemand die ooit van Jezus, doet hij wel lachen. Door het respecten. En daar heeft God zijn woord gedaan. En dat weer goed eruit. So hier weer Paulus en Barnabas, die hebben God zijn woord. En ze komen naar de insel Cyprus. Op Engels zei het Cyprus, dat is de zwischen Israel und Italienland in het Mediterranische Meer. Dus een insel, Cyprus. Nu fangen ze aan met het evangelium. En zoals er moed weer, ze voeren met het eerste, het eerste naar de Jüdische Synagoge, wo de Juden weer over de ganze wereld ook verspreid, zoals wie Deutsche zijn. En die hadden dan allebei Erdkirchen, en dat namen zich een Synagoge. Die trafen zich dan am Sabbat, wenn Gott hat gesagt, den Sabbat wie ein Ruhetag. En so Paulus en Barnabas doen dan naar de Synagoge, en predigen door het evangelium. En dat zegt dat de Johannes Markus weer met eind. Du over Lothar Meyer van reden, die wat dat boek Markus geschreven heeft, die weer met eind met. En door trafen zij een profeet, waar ik wel een klein beetje opbakken, de leraar van de insel, de gouverneur, die had een gekregen om van dit reden. Van wat reden deze missionaren, deze mannen? Wat is ihre Geschichte? Wat is ihr Zeugnis? Diese Vertalen von Jezus. En zo dat we een Sergius Paulus, die weer de gouverneur van Rome, die weer over de insel. En dat zegt hij weer een kluge man en hij weer nieuwsgierig. Deze mensen in het evangelium. We doen weer een Zauberer. Een Zauberer, dat is dus een man heks, wat we zeggen. De vrouw wordt een heks en dat is een heks. Nee? Dit weer de man zaart van dat. En sorcerer, dat is een wat in dat donkere neemt en de magic en de juiste wereld. En die hartje ook. En die reed jeng eind. Alles wat Paulus en Barnabas van reden,
En wat deden zij reden? Ze hadden diesen Sergius Paulus hier van Jezus verteld. Waar die gekomen is, waar die gestorven is, waar die opgestaan is. En dat hij in de Oude Testamentliche profeten, dat het alle zo is, dat het alle vervuld is in Jezus Christus. En dus Haksman, dus ik kijk me van der zijde, het wordt op heel tijd zijn een Solberger, wat in deze donkere wereld en kijken deed en in die donkere wereld arbeiden deed, die deed jeng eind. Die deed het alle tenusmerken, wat Paulus en Barnabas hier zijn. Eenmaal Paulus, je valt met twee dingen. Wij zegt op de kroon van de Helden Jezus, draait zich naar diesen, some naam Elimas, een andere naam bij Jezus, zegt, Mensch, waarom bist du zo vol van tricks op Engels? Waarom bist du zo vol van de duisternis? Waarom bist du zo op mensen vervieren? Waarom bist du geen God? Zegt Paulus dan. Nu wat er haar jeng die zijn, en die was van een tijd lang blind zijn. Die was niet zijn kan, niet moeilijk dat donkere diester is. Die was niet zijn kan. Dat zei voets, voor jeng die in de ogen zo te zijn, so wie alle diester, dan moest hij jeng die woonfeil en moest naar hulp trekken. Ik kon hier maar hard genoeg zijn, mijn vriend, because wat deed Paulus, die was van een tijd blind zijn. En dat weer niet permanent, dat weer niet op Emma. En zo deze half dan in de deel naar de werken wat die blindje was, als heeft hij goed gehad en denkt. Wer wie nog 3 deel blindje was? Paulus zelfs. En in die 3 delen heeft hij zei geraveld over deze Jezus. En heeft zich klooi maar heeft zich bekeerd. En als dus leraar, de gouverneur dat zit, bekeert hij zich. Waarom? Hij de kracht Gottes zijn. Hij je zijn de kracht Gottes weer veel sterker als de dienstere Welt, de finsterne Welt. En dan bekeert hij zich. En wanneer dan nu kijken is, naar de insel Cyprus. Ik deed een beetje studeren vandaag. En ik vroeg dat van. Ik zei, hoeveel procent van de mensen in Cyprus vandaag zijn christen? En weet je wat de antwoord was? Meest 80%. Dat is een grote procent van mensen die nog helemaal christen geloven aannemen en uitleven. En dan vroeg ik, wat about het land Iran? Waar we later tijd gaan gehen. Hoeveel procent van die mensen zijn christen? De antwoord was niet meer 2%. So hier, als God het evangelium laten aanbrengen, bij Paulus en Barnabas, dan van daar naar helemaal meest 80% christen. En wanneer niet jullie zijn, ik vroeg dan, hoeveel procent in de States worden ze christen aan? En dat weer 68%. Veel naar de werkelijk niet zo. So hier weer een kracht Gottes, hier weer wat wondervolle wat er passiert. En nu gaan ze nog wieder naar de nächste stad hier in Cyprus en die verschillende dorpen. En ze gaan dan nu naar Perga. En daar verlaat Marcus eind. Daar waar we later meer van reden. Maar dit weer niet verarmd. Dat hield zich zo, nou, hij heeft vielleicht de noedels op gemist voor mama milk. Vielleicht even een keer wat mama milk in Jeruzalem, ik weet niet. Maar Marcus had genoeg van deze reis. En dat zegt bloos, hij verlaat eind. En dat wordt later naar Haren opkomt. En Paulus en Barnabas gaan dan wieder met het evangelium predigen. En daar hebben we nächste Mal mehr von reden. Wir haben von der nicht genug Zeit gehabt, um Kapitel 13 vorzumerken. Aber diese nächste Botschaft wird Paulus entwiesen, wo Jesus die Verfällung ist von das Alte Testament. En alles in het Oude Testament redt van Jezus. So, both met het gewone Dietje programma, je hebt 1250, ga je het zetten en zei dankzij voor harten.